No pori ni praxeri no ya so no karimi fuluku no wampe ti de ni ati trusumi fugo te nawantiri krici far away no tak na long mi wani longo we fudi mi frede stray en crei no more ma condre bari lontu mi sote sang mi mutu mi brudu vani bro. Goedenavond. Ik heet u van harte welkom op de 15e Trefosa-avond. Op vandaag, 15 januari. We hebben als Trefosa Stichting het genoegen om ook dit jaar, de geboortedag van Trefosa, u deze mooie avond te presenteren. Ik heet welkom de vertegenwoordiger van de directie van Self-Reliance, de heer Diepap, als ik het goed heb uitgesproken. En natuurlijk de de ambassadeur van Frankrijk en echtgenote. En ik wil ook van harte welkom heten de voorzitter van de Raad van Toezicht van de Trefosa Stichting, de heer Hans Breveld. En de bestuursleden die vanavond hier aanwezig zijn, Sunil Umrosing en Vijay Narain. We hebben aan de muzikoloog Noordwijk gevraagd om ons te helpen met het volkslied vanavond. En ons aan te geven hoe wij dat op de juiste manier kunnen zingen. Mag ik u uitnodigen? Nou, dankjewel, meneer Moser. Het is de bedoeling dat juist wanneer we met kinderen bezig zijn, dat we ze erop wijzen waar ze op moeten letten. Want we gaan ervan uit dat u het allemaal wel weet. Hè? Maar we horen wel eens zingen, werken houden we in gedachten. Maar het is werkend houden we in gedachten. Maar wat belangrijk is, muzikaal gezien, is dat elke regel begint met God zij met. Opokon. En pam param param paradam taram turudum. God zij met ons Suriname. Hij verheft ons heerlijk land. Hoe wij hier ook samen kwamen, aan zijn grond zijn wij verpand. Werkend houden we gedachten, recht en waarheid maken vrij. Al wat goed is te betrachten, dat heeft aan ons land waardij. Opokondreman opo sranam drong ekari was opetata como
In ieder geval willen wij u een heel genoeglijke avond toewensen met Ruben vanavond. Maar ik nodig, voordat we naar Ruben gaan luisteren, de vertegenwoordiger van de directie van Self-Reliance uit om u toe te spreken. Mag ik u uitnodigen? Geachte voorzitter, bestuursleden van de Henry de Ziel Stichting en de overige aanwezigen. Goedenavond en welkom op de 15e Self-Reliance Trevosa-avond. Suriname is uniek met haar verschillende culturen, talen en religieën die zich vertalen naar een mooie bromtjijari met de keuken bestaande uit een lekkere roti, bami en pam en pastei, maar natuurlijk ook onze bruine bonen. De Surinaamse keuken, zeggen we. Suriname is uniek met haar ongerepte regenwoud, met haar exotische planten en dieren, maar zeker ook met haar avontuurlijke soelas langs de mooie dorpen van ons binnenland. Suriname is uniek met haar eigen taal, Sranatungo. Trevosa hechtte veel waarde aan onze eigen taal. Hij is daarom ook een van de eerste gepubliceerde dichters in het Sranatungo geweest. Trevosa heeft door zijn vele werken niet alleen Surinamers, maar ook niet-Surinamers kennis laten maken met de schoonheid van ons prachtig land. Trevosa heeft daarom voor de generatie na hem, onze generatie, en zeker ook voor de toekomstige generatie het unieke van Suriname in zijn vele werken vereeuwigd. Zijn werken helpen elke Surinamer, groot en klein, om het nationalistisch gevoel opnieuw en opnieuw te herleven. Het is Self-Reliance derhalve wederom een waar genoegen om samen met de Henry de Ziel Stichting deze avond te mogen organiseren. Dank u wel, heer Deepak. En dan gaan we naar Ruben. U kennen die woorden niet? Opletten. Waar is Zuid-Lara? Kijk, Berenbotje. Berenbotje. Nooit kwam Berenbotje weerom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waar is Berenbotje gebleven? Hij is niet hier, hij is niet daar. Hij is naar Amerika. Akba. En dit is dus Zuid-Laren. Ja. Waar is Berenbotje? Berenbotje is niet hier, hij is niet daar. Maar we veranderden het in hij is naar Suriname. Want nooit stapte naar Zuid-Laren. Maar hij ging eigenlijk naar Amerika. En wat we ook nog leerden op school, waar kwam de Rijn ons land binnen? Wie kent dit nog? Aapnootmies. Waar is Loes? Loes is in een winkel. Maar iemand ging zijn rijbewijs halen en is toen of tegen een boom gereden of in een goot gevallen. Wie was dat? Hoe heette hij? Ronald. Ronald aan het... leuk, no? Was dat Oruere? Ronald zegt dat hij kan sturen, net zo goed als de chauffeur. Maar als hij Ja, toen was weet je onze wat toren er dan nog gebeurt? intact, hè? Er was nog koper op. Dat is nu weg. Maar ja. Even kijken hoor. En dan hadden we ook nog... Zulu. Wie van jullie heeft inderdaad Ot en Sien op school geleerd? Ot en Sien. Leuk, hè?
Was zo leuk. Piet Hein. Zijn daden ben groot, zijn daden ben groot. Hij is verboren, de zilveren vloot. Hij heeft Biggie Voerman. Ja, Voerman. Piraat. Gewoon een piraat. En dan hadden we nog een liedje. Nog een liedje hadden we vroeger op school, op de lagere school. Hoe heette dit liedje? Land van... Maar dan hadden we dit. Is het niet ondersteboven? Kijk, zo leuk. Hoe was het? Het is goed dat Henna Brunings niet hier is. Want ze schreeuwt altijd als die ster ondersteboven is. Dus dat was zoals onze vlag. De melodie die werd gebruikt voor het Surinaams volkslied toen was van een Nederlander. Hij heette Johannes Corstianus de Puy. Hij had ook nog een Franse naam. Maar Trefosa was een echte nationalist en hij zei, luister, er is een liedje van een andere meneer, die heet toevallig ook Johannes, Helman. Onijstribi, Helstone heette die man. En die had een melodietje gemaakt, op welkom, welkom, blijde morgen. Het was een beetje een keer zingie. En die melodie, zei Trefosa, paste precies bij Opokondremang. Oké? En als die melodie gekozen zou zijn geworden, maar ja, ik zou niet weten wat ik zou moeten beginnen zonder jou, hoor, Mavis. Want ik had ook een mooie video ervan, van Opokondremang. Hoe zou het klinken? Ken je die melodie? Opokondremang, Opo. Dus als de Staten van Suriname het verzoek hadden ingewilligd van Trefosa, en wie was die andere persoon? Dat ook heel graag wilde? Anton Lewin. Anton Lewin, die was een bekende onderwijzer van de Lewinschool. Die had een brief geschreven naar de Staten-Generaal om te vragen, laten we niet te chauvinistisch zijn, maar we hebben een Surinamer die een prachtige melodie geschreven heeft, waarop het Opokondremang perfect past. Het is afgewezen
door de Staten-Generaal. Een stuk van zijn brief is: ik doe hierbij het voorstel aan de jeugd van Suriname deze melodie over te nemen, bijvoorbeeld ter gelegenheid van de onafhankelijkheid van Suriname, een zaak welke uiteraard een feit zal worden en waar naartoe men dient te werken. En inderdaad kwam die onafhankelijkheid, onze srevidentie. Het woord srevidentie is een woord dat ook is ontwikkeld en de wereld heeft gezien door Trefossa. Onze onafhankelijkheid was op 25 november 1975. Trefossa overleed op 3 februari 1975. En die andere meneer die zo graag die melodie van Hellstone wilde hebben, meneer Lewin, stierf op 1 mei 1975. Dus geen van beiden hebben de srevidentie meegemaakt. Bevolkingsgroepen in hun eigen specifieke dracht zijn vertegenwoordigd in het stadion als onder het spelen van het volkslied de vlag van de nieuwe Republiek Suriname wordt gehesen. Ik werd dus geboren op 10 augustus in het Landhospitaal hier vlak om de hoek. En kort daarna, toen ik nog maar net 2 jaartjes oud was, brachten mijn ouders me voor het eerst mee op reis. En vanaf dat moment, en ik herinner me dat, realiseerde ik me dat landen herkenbaar zijn aan de dingen die je ziet, aan de dingen die je proeft en de dingen die je hoort. Kijk mee. Voilà. Saying, let's get together and feel alright.
Bonjour à tous, bienvenue en France, à 7000 km de la métropole, dans le seul département français situé en Amérique du Sud. Bienvenue en Guyane. Pepper pot is a popular dish in the country. It is a meat stew dish flavoured with cassaripe, which is a special sauce made from the cassava root. It is often served on special occasions such as Christmas Day and at weddings. And when I was little, I always wanted to come to America. And I came to America. And when we was little, we always want to fly in a plane to come to America or go to different country, and it come true. It went true. Hoe presenteer ik Suriname in de wereld? Vanavond ben ik gevraagd om samen met jullie te praten over wat zijn onze karakteristieken. Wat zijn onze Surinaamse immateriële en materiële culturele iconen? Wat zijn ze? Als je aan buitenlanders vraagt, de mensen die weten waar Suriname is, wat zeggen ze? Ze zijn naar Suriname geweest. Wat zeggen ze? Wat zeggen ze over ons? Suriname. Hier ergens in. Zeg ik het goed? Daar, denk ik. Nou, de Hindustan, de Javaan, de Creool, daar heb ik best wel veel mee gesproken. Want ik had 2 taxichauffeurs. De ene was een Hindustan en de andere was een Javaan. En mijn gids, want ik had ook nog een gids, die was een kwart Creool. Dus ik heb van alles gehoord over hoe dat werkt en ik heb gezien hoe dat gaat. Ik vind het geweldig als ik zie hoe dat allemaal samen kan leven in vrede. En ik denk, daar kunnen ze nog wat van leren in de wereld als je kijkt hoe het in Suriname gaat. You're from Paramaribo, Suriname, the capital of Suriname in South America. In case you guys don't know where this is located on the northern eastern coast of South America, right above Brazil, next to Venezuela. There's 3 countries over here. There's French Guyana, there's Suriname, and there's Guyana. I've been exploring for 10 days, and Suriname has blown me away. I mean, between all the animals, the amazing food because of all the mixes of ethnicities here. You got the Indians, you got the Chinese, the Indonesians, the Africans, the Dutch. I mean, huge melting pot here. Oh, okay. But lots of different soups. Yeah. This is Souposo. It's like a cafe for soups, right? That's sort of what I'm getting the vibe. Like straight peanut butter. I'm a big fan of peanut butter. Like I have it every single day, especially with my oatmeal. This is really nice. Wow. Indo. Can't wait.
what's down here? A lot of things. Wow. And right here we have the chow mein, which is the noodles. So I haven't tried Chinese food in Suriname before. Obviously, my first time here, but it looks phenomenal. And if you guys didn't know, there was a big immigration from China, so they have a big influence of Chinese food. Here we go. This is my favorite thing ever. Oh, this is my favorite. Wow. How many different ones? Oh my god, this bun is huge, man. Huge buns. And here we have some like dumplings, some wontons. Oh, dumplings here. Wow. Okay, we gotta try this, man. Open this roti up. Oh, look at this. This is why I love the roti. This is a giant roti, my friend. Liver, kidneys. So, Dutch came here in the 1400s. They started bringing, slaves from Africa. Then, I think in the late 1800s, sort of the same in the United States, slavery is abolished. And then they started bringing workers from China, from Indonesia, and from India. And yeah, that's sort of how people started coming. And then they stayed. They got either they got money or they got land to stay. So a lot of them did, and that's why it's one of the most ethnically diverse countries. Indians, Indonesians, Chinese, Africans, natives, Dutch, lots of people here. On Sundays, there are a bunch of markets that you can visit with, again, a lot of food, a lot of culture, a lot of different things to see. Suriname has a lot of holidays. Chances are if you're here enough time, you're going to probably overlap with one of those holidays. So there are festivals. I think Suriname has a lot to offer for tourists. There's a lot to see and do here. It's relatively safe enough to where you can travel. You just have to make some adjustments on how you travel and, walking around at night and things like that. But in terms of things to see and do here, it's a really, really fascinating country. The people are extremely friendly and very, very nice. You're gonna have a really good experience in most places that you go. So I think if you're looking for a destination that's different, if you're looking for a destination that's going to give you a lot of history and culture, one that's going to be a great place to eat and that's full of really great people, that has amazing architecture, that has wildlife, that has nature, that has a lot of things to see and do here, you can really, really enjoy your time in Suriname. Het eerste wat ze noemen is eten. Onvoorstelbaar. En de mensen die aan ons vragen, wat is het Surinaamse gerecht? Wat is het menu? Jean-Luc heeft het geprobeerd op Facebook. Van wat is niet het Surinaamse gerecht, maar wat vinden jullie het lekker? Dat was die vraag, toch? Wat was die vraag precies? Wat is je favoriete? Wat is je favoriete Surinaamse eten? Wat denken jullie? Van mij was pindasoep hoor, maar wat vonden zij? Bruine bonen, wat nog meer? Pom. Herheri. Moksali, herheri. Grietbana. Jean-Luc, vertel ze wat gewonnen heeft. Werkt dat? Ja. Wat heeft gewonnen, Jean-Luc? De winnaar is bruine bonen. Huh? Bruine bonen. Bruine bonen. Bruine bonen. Wat is Suriname? Wat is Suriname, schreef Srinivasi. Toen had hij het erover. Ons Surinaams menu, de manier waarop we leven is, wij eten van elkaar. Dat is toch mooi? Er zijn zoveel dingen die ons verbinden, meer dan dat dingetje met die 5 sterren. En hij zei het menu, en dat is echt waar. Eten, wat nog meer? Wat zeggen mensen nog meer? Wat maakt Suriname Suriname? Mooie vrouwen. 1, 2, 3. Luku mi bromci jari luku, fadem bromce gro, pus pus tere crere crere, fai al lobby devano, fai al lobby devano. Mego, piki van buketti, Jimmy lobby lobby wang. Mooi mooi bromci de feni in mi sweetie sweet ranang. Mooi mooi bromci de feni in mi sweetie sweet ranang. Dit is die echte bromci jari. Eten, leuke mensen, warme mooie natuur.
veel bloemen. We hebben 1 menu. We eten van elkaar. Nou, wat is dat Surinaamse ding? Wat is dat ding waarvan je kan zeggen, want die pom was vroeger, die Joden hebben het gebracht, maar het werd gemaakt met aardappelen. Hè? En die sauto is ook niet echt van ons. En die bruine bonen is eigenlijk ook echt van hak en zo, weet je. Dus is ook niet echt. En dan hebben we onze roti. Dus, nou, wat is dat Surinaamse ding? Kom. Jijabiri. Hereri, aha, Hereri komt dichterbij. Alla Condre. Samen muziek maken, samen eten. Kennen jullie de Alla Condre dronk? Dat mooie ding wanneer we naar Carifesta gaan. Dan komen we allemaal bij elkaar. Al die verschillende stukken slagwerk en dan maken we muziek. Alla Condre is waarschijnlijk echt Surinaams. We hebben in Suriname al vanaf het begin met onze inheemsen, de originele bewoners, hebben we muziek. En het begon inderdaad met de Indianen, de Sambora, en toen kwamen de anderen.
Hoe we hier ook samenkwamen, aan zijn grond zijn wij verpand. Ik denk dat het niet makkelijk is, en zeker niet vanavond, ook niet met jullie. We hebben een paar dingen genoemd vanavond. Die maken wat ons Surinamers maakt. Die maken dat wanneer mensen uit het buitenland hier komen, ze zeggen de mensen, de natuur, het eten, de feesten, de holidays. Oké, het is heel belangrijk. Weet je, zonder dat ik het me eerder besefte, is het precies hetzelfde intense, diepe gevoel dat Trefosa meedroeg met zijn gedicht Gromama. Mi anomi, solanga nokrari fuchibri, fuchari New Jersey na inimi Jojo. Dat begeleidt mij in mijn antwoorden om te vertellen over de beelden, de bezienswaardigheden, de geuren, de kleuren en de geluiden van Suriname, die ik met mij meedraag tot diep in mijn ziel, waar ik ook land. Me, Anomi, Solam ni brudu, no you want it trubu, na ini tentu suntitei fumiskin. Me, Anomi, Solam ni lutu, ne saka ne sutu, mi gromama. Na yuati mi anomi soram no krari fuchi briefchari New Jersey na ini mi jojo mi anomi soline bari fu presirio fu ben na ini miste. Ik bedank iedereen die iets heeft betekend voor mij dat ik vanavond deze eenvoudige, toch volledig uit de Jojo gegrepen presentatie kon doen. Heel Hans, Johan, Mavis, meneer McDonald, Dave, Jason, Eduaiti, Shifar en Mike. En een speciale dank aan alle mensen, levend en ook niet levend, die mij onderwijzers waren. En degenen die dat tot nu toe zijn. Dank voor jullie motivatie en inspiratie om te kunnen genieten van mooie dingen in dit leven. En om goed van kwaad te kunnen onderscheiden. Heel veel dank aan het Nationaal Archief, waar ik een heleboel uren heb gezeten in 4 grote dozen in het leven van Trefosa. En ik vond dit handgeschreven gedichtje, en het is vandaag toepasselijker dan ooit. Geschreven met de hand door Trefosa. O polesi maung opo sranangrong e kariu furuvroko de fuvroko bifos condre setibu moni de fute kifsoso Rocovimus, rocotu, dan foscondre sa coleti, dan stranan
sa se niet. Dit schreef hij met zijn hand, Trefosa. Dezelfde man die zegt, sta op en werk voor je land. Dank je wel. Me, I know me, so lam mi brudo, for you one e trubu, na yini den du sunti tei, for me skin. Me, I know me, so lam mi lutu, ne saka ne sutu, mi grom mama. You what me, I know me, so lam mi brudo, for you one e trubu, na yini den du sunti tei, for me skin. Me, I know me, so lam mi lutu, ne saka ne sutu, mi grom mama, tena you wati. Me, I know me, so lam nagrari, fucibri fucari, you jersey na inni mi jojo. I know so line pari fu presirio fu pe na ini mistake.